wij zijn buurvrouw. Omdat we een heel soort together doen. Ja, ik ben echt een team. Maar en kiet dat dan wel goed? Ja, dat gaat heel goed. Ja, ik ben helemaal prima op mijn kwanies spelen. Ja, want bij buurman en buurman gaat het meestal wat fout, hè? Nee, bij ons gaat het alleen maar goed. We zetten het Scheepvaartmuseum in kerstsfeer. Samen met een groep vrijwilligers. We zijn met 15 dames. En iedereen heeft een kamer toegewezen gekregen. Samen of alleen. En ik zeg, ja, ik kan het niet alleen. Dus die dames helpen mij. En, als ik twee binnen, maar die heren Lenne, daar ook hem straks weer daarheen drukken. Ach, wat is het mooi. Prachtig. Wij hebben de tuin voor uw rekening dan. Ja. En waarom de tuin? Ja, dat is gewoon leuk om te doen. In plaats van een niefeli in zo'n liedje. Ja, dat is niks voor buurvrouw en buurvrouw, die willen wat romte. Wij houden wat van romte. Nee, wij zijn de buitenmeisjes. Heel bijzonder. Alles wat je hier ziet en alles wat je aanraakt vooral is heel oud. Ik probeer niets stuk te maken. Maar de dag is nog niet voorbij, dus dat wie weet. Hoe is de taakverdeling bij je? Oh, nou, we doen maar wat. We doen maar wat, ja. En die ene die wist horen we even aan wat er wel net doen kan. En dan wil die ene net leuk en dan zei hoor ik het beter staan. En zo komen we er wel uit together. Ja. Oh, ik ben van de betingst. Ja. dit soort dingen, nou, daar ga ik zelf ook naartoe. Ik denk, goh, maar dat kunnen we ook dichterbij organiseren. En onze directeur die zei, leek dat ook wel een leuk idee. Maar vorig jaar dachten ze van, nou, wat gebeurt hier allemaal? Als auto's kwamen voorrijden en werden uitgeladen. Dus de hele gang lag helemaal vol. Maar dit jaar waren ze er al wat op voorbereid dat het een gekke dag zou worden. En iedereen weet wat er gaat gebeuren. Maar goed, het moet eerst minder worden voordat het beter wordt.